Kahoot is een edutool waarmee je studenten over de lesstof kunt ondervragen op een speelse manier. Je kunt zelf een Kahoot maken en die tijdens de les door studenten laten doen. Op deze manier kun je een les met veel theorie toch interactief maken en ervoor zorgen dat studenten betrokken blijven. Hoi, mijn naam is Laura en ik ben van MBO MediaWijs. In deze video ga ik laten zien hoe je met een gratis docentenaccount een Kahoot quiz kunt maken. Nou, wat je als eerste doet, je gaat naar de website kahoot.com en je klikt hierboven op login of sign up als je nog geen account hebt. En bij sign up kan je kiezen voor een leerkrachtenaccount. Kies je bij wat voor een plek je werkt. En dan kun je hier aanmelden met je e-mailadres of een van deze accounts. Omdat ik al een account heb, ga ik even snel inloggen. Waarschijnlijk als je een account aanmaakt, dan gaat Kahoot vragen of je een betaald account wil of een basic account. Dat zie je hieronder. Wat even belangrijk is om te weten, is dat je bij een gratis account 40 mensen tegelijk mee kunnen spelen met je quiz. En verder heb je al deze opties niet. Dus je kunt geen privé Kahoot maken. Je kunt geen audio in je vragen gebruiken. Je kunt niet kiezen uit de plaatjes van Kahoot. En je kunt niet al deze andere soorten vragen kiezen. Als je voor een betaalde Kahoot gaat, dan heb je wel meer opties zoals je ziet. Steeds meer en dan krijg je ook steeds meer opties. Ik denk persoonlijk als je Kahoot wil gebruiken om een keer een quiz te doen in je les, dat de gratis versie daarvoor prima is. Wil je nou echt meer met Kahoot en ook cursussen gaan gebruiken en wil je dus meer vragen kunnen kiezen en verschillende soorten vragen vooral, dan kan het misschien wel interessant zijn om naar een betaald account te gaan kijken. Maar goed, deze video gaat over de gratis versie. Dus we kijken even naar de gratis versie. Nou, je komt op deze pagina en dan kun je hierboven klikken op Kahoot maken of hier. Om je eerste Kahoot, oftewel quiz, te maken. Nou, een Kahoot maken is vrij eenvoudig. Je begint hier in deze balk met je vraag te typen. En hieronder kun je verschillende antwoordopties toevoegen. Vergeet niet het goede antwoord aan te vinken. In dit geval is 2 het goede antwoord. En wat je verder nog kunt doen in de gratis versie is hier op het plusje klikken. En dan kun je een afbeelding toevoegen. Dit zijn dus afbeeldingen van Kahoot. Er staat nu dat ik hier 1 uit kan kiezen, maar eigenlijk is het dus betaald. Wat je wel altijd kunt doen is zelf een afbeelding uploaden hieronder. En dan kun je zelf kiezen uit je eigen bestanden. En op die manier kun je ook een afbeelding toevoegen aan de vraag. Je kunt er hier rechts nog voor kiezen om de tijdslimiet aan te passen. Als het bijvoorbeeld een vraag is met veel tekst, kun je hem wat langer maken, 1 minuut. Dan kun je ook nog zeggen, vind ik het een moeilijke vraag, krijg je er dubbel zoveel punten voor. De rest van de opties zijn vooral interessant voor een betaald account. Nou, de andere soort vraag die we nog met een gratis account kunnen maken is de waar of niet waar vraag. Nou, in dit geval is het waar. En wat je verder nog kunt doen is in plaats van een foto kun je ook een video toevoegen. Dan klik je hier bijvoorbeeld op YouTube. En dan kun je hier een link plakken naar een specifieke video. Of je kunt kiezen uit de video's die Kahoot aanraadt. Dat doe ik voor dit voorbeeld even. Kun je instellen wanneer de video begint, bijvoorbeeld op 1 minuut, als je denkt daar zat een interessante vraag. Toevoegen. Nou, dat is ook gelukt. En eigenlijk is dit het dan. Dan kun je hier ook nog de tijdslimiet aanpassen en de punten. En dan klik je op opslaan. Kahoot 1. En om even te checken of alles goed gaat en of alle tijdslimieten goed zijn, kun je nu klikken op voorvertoning. En in de voorvertoning krijg je eigenlijk een voorproefje van hoe het eruit gaat zien voor studenten en voor jou in de klas. Klassieke modus betekent dat alle studenten voor zichzelf spelen. En dan krijgen de studenten dus een code die ze in moeten vullen op hun device. En dit links is wat zij zullen zien en rechts is wat er op het grote scherm komt. Kiezen ze hun naam om mee te doen. En als je iedereen binnen hebt, klik je hier op start.
En dan kun je even checken of je genoeg tijd hebt ingesteld voor de vragen. Bijvoorbeeld bij de eerste vraag zo. En dit is wat de studenten zullen zien. Dus die lezen op het bord de vraag en die kiezen op hun eigen device een antwoordoptie. Nou, op deze manier kun je even checken of alles klopt. En als dat zo is, dan kun je hem sluiten. En dan kun je hem gaan spelen. Nou, dit was de basisvideo voor het gratis leerkrachtenaccount op Kahoot. Ik wens jullie veel plezier met het maken van jullie eigen Kahoot!